Goedemiddag allemaal en ik ben zeer vereerd dat ik hier mag zijn. En bedankt voor de mogelijkheid. En Christine, mijn goede vriendin Alvarez, heel erg bedankt. Je hebt me hier naartoe gehaald, jullie hebben me hier naartoe gehaald en ik vind het een eer. Want weten jullie dat ik de 5e psychiater ben in dit gebied? Na mij zijn er heel veel meer gekomen. Maar historisch gezien, toen ik dat ontdekte, vond ik dat een heel bijzonder moment. En de gezaghebber zei net dat er wereldwijd de jeugd, de aandacht voor de jeugd belangrijk was. Maar een van de dingen die u moet weten, is dat als het gaat over geestelijke ziekten en onder andere depressie, zegt de WHO dat we in de top 10 zitten met de depressie. Dus dat betekent dat onze geestelijke gezondheid van ontzettend groot belang is. Als de gezaghebber dan ook zegt dat we wereldwijd dat hebben, dan is iets heel belangrijks en dat is dat we dan moeten gaan kijken onder welke condities en waarom in een bepaald gebied je geestelijke ziekten hebt. En mijn verhaal vandaag, vond ik vandaag heel erg belangrijk, is om met jullie na te denken over wat armoede te maken zou kunnen hebben met de geestelijke gezondheid. En zoals ik meestal werk, ik ben niet iemand die alleen maar praat met de mensen. Ik vind het ook erg belangrijk om te weten welke kennis we in huis hebben. En als ik het over armoede heb, dan vind ik het in eerste instantie belangrijk dat we met elkaar definiëren wat armoede is. Jullie denken dat ik de enige ben die gaat praten, dan gaan jullie ook wat vragen. Wie kan mij helpen om een definiëring te geven van wat armoede is? En jongens en meisjes, dames en heren, niet te lang, want ik heb maar een half uurtje. Oké, so come on. Armoede, definitie. Als je te veel hebt om dood te gaan en te weinig om van te overleven. Als je te veel hebt om van dood te gaan en te weinig hebt om van te leven. Die onthouden, hè? Welke definities zijn er nog meer? Dank u wel. Volgen jullie het voorbeeld van de directeur, voorzitter, van de verzekeringsmaatschappij, hè? Van de zorgverzekering hier? Departamenten. Jongens, meisjes, nog meer. Armoede. Hoe kan het zo lang duren dat we op een eiland zitten waar er zoveel armoede heerst, dat we de definitie niet kunnen maken? En het raakt mij. Want het betekent dus dat het daarom kon dat de grondwet 132, lid 3, A232a, dat we een onderscheid gemaakt hebben tussen wat we armoede noemen in Nederland en wat we armoede noemen hier. Jullie weten dat onderscheid gemaakt is in de grondwet. En eigenlijk hadden de mensen hier allemaal goed moeten kunnen definiëren wat armoede hier betekent, op een gegeven ogenblik te kunnen, hoe zeg je dat, lobbyen om 132a, 3, het artikel, niet in de grondwet te laten verschijnen. Dit doet me pijn dat jullie geen definitie hebben van armoede. Als ik het over armoede heb, zijn er 2 zaken. We hebben materiële armoede en we hebben geestelijke armoede. En die geestelijke armoede is even belangrijk als die materiële armoede. En een van de zaken die we weten is, als we armoede zouden definiëren, zouden we zien dat wanneer er sprake is van armoede, we zien dat, zoals toen ik klein was, had je een bepaalde vorm van armoede, ik zag dat. En aan de andere kant zag ik hoe de mensen naar eer en geweten hun kinderen trachten op te voeden. Er zijn veel van ons die hier hebben gezeten, die niet rijk waren in termen van materie, maar wel rijk waren in termen van wat er in huis werd meegegeven. Nu is er een situatie waarvan we zeggen, is dat nog steeds het geval? We zien dat wanneer armoede gestapelde problemen heeft, dat er iets ontstaat. Ik ga nog een keertje jullie weer vragen. We hebben armoede aan de ene kant, want anders heb ik straks een mooie PowerPoint waar jullie het een en ander van zien en jullie gaan naar huis en jullie zijn het vergeten. Ik wil dat het uit jullie komt. Wat als er armoede heerst in de gezinnen? Wat is een van de zaken die gebeuren? Ouders hebben namelijk armoede en die ouders voeden kinderen op. Is het niet? Wat betekent het als ouders in armoede leven en kinderen moeten opvoeden? Wat is een van de zaken waarvan we zien dat die het gevolg zullen zijn daarvan? Zei u net iets, mevrouw?
Mevrouw zegt geweld, heel erg belangrijk. Kunnen jullie iets anders noemen behalve geweld? Verwaarlozing. Van groot belang. Achterstand, je hebt het fenomeen armoedestress en dat brengt natuurlijk op achterstand in onderwijs voor zo'n kind. Betekent dus dat we zeggen dat er geweld uit voorkomt. We horen armoedestress. Armoedestress dat ervoor zorgt dat het kind een achterstand op school krijgt. En we horen mijn collega hier zeggen, geen wonder dat het ook van mijn collega komt. Mijn collega van Curaçao en van de Bovenwinden. Verwaarlozing is één van de grootste problemen die we hebben, naast armoede. En mijn praatje vandaag gaat over dat jullie moeten weten wat verwaarlozing doet. Dus snappen jullie dat armoede, het gevolg van armoede, vervolgens verwaarlozing kan zijn? Dat snapt u? Hoef ik niet uit te leggen. Goed. Dan wil ik u iets vertellen. Eerst een kleine wens van mij. In alles wat we doen, als het over verslaving of over wat voor soort medicijn dan ook, zeg ik heel vaak tegen mijn patiënten die bijvoorbeeld aan het drugs zijn, ik zou graag willen dat ik een medicament had dat jou net zo goed hielp als die drugs. Want op een of andere manier zorgen onze medicijnen er niet voor dat de pijn die de mensen beleven, de pijn die de mensen hebben, zoals ik jullie zo meteen ga uitleggen, dat onze medicatie ervoor zorgt dat die pijn lichter gemaakt wordt. En waar komt die pijn vandaan? Mag ik even de volgende alinea? Als psychiaters, als mensen in de hulpverlening moeten we weten, ik zeg ook tegen mijn patiënten, als mensen zeggen het zit tussen je oren, voel je niet beledigd. Het zit namelijk allemaal tussen je oren, namelijk de hersenen. En de hersenen, daar maken we een onderscheid van in 3 delen. En dat is namelijk dat we het reptiele brein hebben, het emotioneel brein hebben en het cognitieve brein hebben. En het reptiele brein, dat kennen we allemaal. Hier op het eiland zien we dat altijd. Ik kan niet op een betere manier het uitleggen als hier, omdat we hier reptielen hebben die rondlopen, lagadishis. Iguana. Wat doen die lagadishis of iguana's als je op ze afkomt en ze schrikken? Dan is het of dat ze helemaal stil blijven, of ze vallen je aan, of ze vluchten. Hoewel ik deze week wel een iguana zag die terwijl die auto aankwam, de iguana precies daar bleef staan. Ging nergens naartoe. Ik weet niet wat bevriezen was. Maar dat is dus het reptiele brein, namelijk dat het is het vlechten, vluchten en het bevriezingssysteem. Die is het. De eerste 3 maanden van ons bestaan is die ongelooflijk belangrijk, die eerste 3 maanden. Maar vervolgens, na die eerste 3 maanden, komt een ander stuk van ons brein, wordt van groot belang. En dat is het emotioneel brein. Dat emotioneel brein is dominant aanwezig tot dit 12e, 13e jaar. En vervolgens zien we dat het cognitieve brein, dat brein waartoe we in staat zijn om deze prachtige stenen hier neer te zetten, dat doen we met ons cognitief brein. Maar op het moment dat u zegt, we hebben hier stenen, dan is het ook nog eens een keertje zo dat we heel veel woorden hebben. Maar dan komt er iets wat van groot belang is. En dat is dus de emotie. Het emotioneel brein zal van groot belang zijn in het werk wat we doen. Stenen zijn belangrijk, woorden zijn belangrijk en vervolgens rekening houden met het gevoelsleven. Het emotioneel brein zal ik jullie laten zien. Volgende dia. En dan het cognitief brein. Hè? Nou, hier is er sprake van de stressas. Stress, dames en heren. Vertel mij waarom een baby geboren wil worden. Kan iemand mij vertellen waarom een baby geboren wil worden? Ik zal het jullie verklappen, want jullie zijn hele brave kinderen die niets zeggen. Heel goed, heel goed. Goed opgelet. De baby heeft honger en moet tevoorschijn komen. En een stressreactie zorgt ervoor dat de baby geboren wordt. Die stressreactie en die stressas speelt altijd ons hele leven een rol. Als er sprake is van welke situatie dan ook, welke ziekte dan ook, in welke werksituatie dan ook, zien we dat wanneer er stress is op het werk, in het ziekenhuis, in een werksituatie,
Stress maakt mensen ziek. Wat doen ouders als zij zien dat hun kind in de stress is geraakt? Dan geven ze op dat moment bescherming aan het kind, zodat het stresshormoon, het hele stresssysteem dan omlaag gaat, weer rustig wordt. En het eerste levensjaar, wanneer wij spreken in ons vak over de basic trust, betekent het dan dat elke keer wanneer het kind van die stressreacties blijven continu een rol spelen, dat betekent dus dat wanneer het kind steeds weer opnieuw in veilige armen terechtkomt, dan zeggen we na een jaar, zeggen we dan, er is basic trust. Eén van de zaken die daar belangrijk een rol bij speelt, is dus dat het een van de hormonen cortisol, die heel belangrijk zijn naast alles andere wat een rol speelt, zien we dat die hormonen er ook nog voor zorgen, naast dat het een stresshormoon is, zien we die hormonen er ook nog voor zorgen dat het brein gaat onthouden wat het betekent als je stress hebt en wat is dan de verwachting. En zo is er een kind dat als er stress is en de verwachting is rust, dan zien we dat het kind basic trust krijgt. Ik ga nu naar het volgende plaatje. In die hersenen zijn er twee belangrijke zenuwstelsels die van belang zijn. Je hebt het autonoom zenuwstelsel, het animaal zenuwstelsel. En het autonoom zenuwstelsel, even door naar zometeen het volgende. In het autonoom zenuwstelsel hebben we het parasympathisch zenuwstelsel en het sympathisch zenuwstelsel. En ik heb het geleerd, wanneer je iets drinkt of eet, dan is het parasympathisch zenuwstelsel, zorgt er dan voor dat het aanwezig is. En als je met iets bezig bent, iets moet doen, dan gaat het sympathisch zenuwstelsel aan het werk. Dit is de buitenkant van die hersenen. En deze buitenkant, die kennen we allemaal vanwege het koraal. Maar dan ziet u hier, nee, nog niet. Dan ziet u, dit is dus het koraal dat u kent uit het water. En dan de volgende, kan iedereen het achterin zien en mij horen? Ja? Volgende plaatje. Als we dus die buitenkant bekijken, is een van de belangrijkste, en die zien we niet, is dit deel van de hersenen. Dat noemen we het limbisch systeem. En om het makkelijk te maken, is dat dus het systeem wat we het emotioneel brein noemen. In dit emotioneel brein ziet u dat er hele hypothalamus, amygdala, hippocampus en de thalamus. Weet u dat dit hele kleine organen zijn in de hersenen, maar die maken een heleboel uit als het gaat over de ziekten die we later zien. Volgende dia. Het limbisch systeem bestaat uit een groep structuren die betrokken zijn bij emotie, emotioneel geheugen, motivatie en genot. De structuur bestaat uit een ringvorm rond de hersenstam en het corpus callosum. En de belangrijke onderdelen van het systeem zijn de amygdala, de cingulate, de gyrus, dus een zit in Dutch, de gyrus, nou, de gyrus is Nederlands. De fornix, de hippocampus, de hypothalamus, de olfactorius en de thalamus. Vergeet die woorden. Ik geef het jullie mee, omdat jullie moeten weten dat die kleine orgaantjes voor ons een heleboel uitmaken. De volgende. Waarom is dit van belang? Want door wat er gebeurt in de eerste levensjaren, krijgen we iets wat we noemen de emotionele bandbreedte. In het Engels noemen we dat de window of tolerance. Het betekent, zullen je straks zien, dat een kind dat geboren wordt, er zijn 6 basisemoties die aanwezig zijn. Dat zijn bang, boos, blij en bedroefd, de 4 B's. En dan is er nog verwondering en er is afschuw of walging. Een baby dat iets niet lust, doet zo. Dat is iets van binnenuit. Voor een baby dat als iets nieuw is, kijkt die baby vol verwondering. Dat hoef je een baby niet te leren. Alle andere emoties die we hebben, zijn emoties die aangeleerd worden in het gezin door de cultuur. En dit is belangrijk, want heel vaak als ik met mijn collega's spreek, zeg ik, wat zijn emoties? Hebben we er niet over nagedacht? Terwijl we praten over emoties en emoties behandelen. Dat is belangrijk. Je kunt geen psychiatrie bedrijven met alleen het cognitieve brein. Bestaat niet.
Je kunt geen psychiatrie bedrijven zonder de emoties. En Jurendi, we kunnen geen psychiatrie bedrijven zonder het lichaam. Ben je het absoluut met me eens? Want een van de dingen die Jurendi mij verteld heeft, is dat hij 's morgens opstaat om te mediteren. Dat heeft hij van zijn vader geleerd. Hij maakt zijn geest open, zegt hij, om die dag door te kunnen komen, zodat hij niet afgeleid is, om dat lichaam de volledige vrijheid te geven om te kunnen presteren. Heb ik het goed begrepen, Jurendi? Als sporter heeft hij helemaal begrepen dat om prestaties te leveren er een evenwicht moet zijn tussen het cognitieve brein, het emotionele brein. En het emotionele brein, dat vinden we terug in het lichaam. Ik had het dus net over die bandbreedte, die emotionele bandbreedte. En dan is iets dat jullie moeten weten dat belangrijk is. En dat is namelijk, ik heb het net gehad over het parasympathisch zenuwstelsel en het sympathisch zenuwstelsel. En we zien dat als er een emotionele bandbreedte is, dan zien we dat mensen of het sympathisch zenuwstelsel aanspreken of het parasympathisch zenuwstelsel aanspreken. En het parasympathisch zenuwstelsel zien we dan dat we een hypoarousal krijgen van je reacties of een hyperarousal. Bij die hyperarousal, dit is de hypo. Oké, ik ga bij die staan, want misschien is er dan geen geluid. Geen geluid. Ik bedoel wel geluid, maar geen stoornis. Ja? Bij die hyperarousal gerelateerde symptomen zien we een vlak affect, een verdoofd gevoel, van binnen doodgevoel en niet zijn. Minoté. Cognitieve functies verlopen traag, lui denken. We zien een preoccupatie met schaamte, wanhoop en zelfhaat. We zien passief-agressief gedrag, identificatie met slachtofferschap. Dit komt uit de literatuur. Wat herkent u hiervan als we naar de problematiek kijken? Hier. Dames en heren, iets sneller. Wat herkent u? Ja, nee, ik herken het niet. Veel herkennen we. Gaan we naar de volgende. Wat is trauma? Kun je even doorgaan? Ik zie dat ik... Waar is de hyper? De hyper was er, hè? Oh, mag ik even die? Eén van de dingen die jullie moeten weten, dat is van belang, dat emotionele lichaam, als dat niet werkt, dan wordt de frontale cortex eruit gegooid. Dus een van de dingen die we bijvoorbeeld zien, is dat wanneer iemand woedend is, dan zie je bijvoorbeeld dat zo'n persoon niet in staat is tot denken. En de traumatheorie waar jullie zo meteen naartoe zullen gaan, zullen jullie snappen. Een van de dingen die ik ook uitleg aan de politie of aan gevangenisbewaarders. Als een jonge man tegen jou zegt, no mishikumi, wordt er gezegd, je bent agressief. Maar die jongen bedoelt, no mishikumi, want dan weet ik niet meer wat ik ga doen. Dus dan weet hij dat die frontale cortex eruit wordt gegooid en hij dan niet meer weet wat hij moet doen. We kijken nu naar de hyperarousal. De vorige. Sorry. Ik wil nog steeds die voor hypoarousal uitleggen. Ja. We zien aan de frontale cortex die uitgeschakeld wordt, een shutdown daarvan. Dat leidt tot impulsiviteit, risicogedrag, slecht oordeelsvermogen. We zien overmatige waakzaamheid, wantrouwen, weerstand tegen behandeling. Dames en heren, wantrouwen, disconfia. Wantrouwen. We zien slecht oordeelsvermogen, we zien risicogedrag. En we zien angst, paniek, ontzetting. Deze laat ik even voor jullie weg. Maar posttraumatische achterdocht zit erin. Maar als het gaat, ik wil dat jullie meekijken naar de symptomatologie. Gedachten die in een sneltreinvaart door je heen gaan. Intrusieve beelden, sensaties, emoties, flashbacks, nachtmerries. Ik heb vandaag, een paar dagen geleden, in de klinische les, hebben we het gehad over de wanen en de hallucinaties die mensen krijgen. Dit is de manier waarop die intrusieve beelden in het brein terechtkomen en dan in de psychose, voor het wie het gevolgd hebben, tevoorschijn komen. Als we kijken naar deze speciale cultuur en we zien zelfdestructief gedrag, suicidaliteit en verslavingsgedrag. Wie herkent dit in de psychiatrie, of bij de problemen, of bij de verslaving, of in de gevangenis? Wie herkent dat? Dames en heren, even snel. Jullie herkennen het.
Betekent dus dat we nu gaan, dat we ons moeten voorstellen dat wat we trauma noemen, bijvoorbeeld geweld, seksueel misbruik, dat is niet waar het over gaat als we zien wat er in het emotioneel brein gebeurt. Volgende dia. Ga maar even naar de hypo. We gaan even volgen en dan zeg ik stop. Wat is trauma? Psychologische trauma is de unieke individuele ervaring van een eenmalige gebeurtenis, en dit is belangrijk, dames en heren, of een serie gebeurtenissen of een chronische conditie. Snapt u? Serie gebeurtenissen of chronische conditie. Vervolgens, de individuele... Sorry. Je mag pas ergens gaan als ik zeg dat je het mag. De individuele mogelijkheid om de emotionele ervaring te integreren wordt overweldigd. Bijvoorbeeld het vermogen om aanwezig te blijven. Dissociatie, vroeg iemand mij. Begrijpen wat er aan het gebeuren is. De gevoelens te verdragen van de terreur of te begrijpen of dat de individuele ervaring een bedreiging is van het leven, de lichaamsintegriteit, integriteit of de gezondheid. Ik zal jullie wat vertellen. De gevoelens verdragen. De individuele ervaringen van bedreiging. Ik was op de SGB deze week om les te geven en ik was in een klas met heel veel getraumatiseerde kinderen. En ik sprak met een meisje, want ik was bezig die ander iets voor te leggen. En ik wilde ze iets uitleggen wat het betekent, wat er met je lichaam gebeurt. En ik heb van tevoren gezegd, je zult kunnen schrikken. En toen heb ik gedaan als een ouder die dan heel boos was en ik begon te schreeuwen. En het meisje keek me aan met haar ogen en ze deed niets. En toen wist ik, zij heeft geleerd dit te verdragen. Ze keek me aan. En toen leek ik net alsof ik een tovenaar was. Want toen vertelde ik dat meisje, nou, ik denk dat je dit hebt geleerd, dat je het vaker hebt meegemaakt, maar dat je van binnen wel het een en ander voelt. Maar je laat het niet zien. Heb je goed geleerd, hè? En het meisje was in staat om dat te beamen. Was voor iedereen in de klas was het gelijk duidelijk, want al die andere kinderen, 30 kinderen waren het, die op dat moment hetzelfde hadden ervaren, je bevriest. Dus je kunt iemand slaan zoals je wilt. Op een dag doe je alsof je het niet meer voelt. Gaan we naar de volgende. Wat trauma is, hangt af van onze kwetsbaarheid. Omdat kinderen zo afhankelijk zijn van hun verzorgers voor overleving en veiligheid, worden veel ervaringen als traumatisch beleefd. Dat wat voor een volwassene traumatisch is, voor een kind niet. Maar vanwege de afhankelijkheid is dat dus wel het geval. Dat is belangrijk. Want mensen kunnen zich niet voorstellen wat er met een kind gebeurt. En moet je stop die ora. Die abo moet je honger, abo nota jora. Want je bent een jongen. Vervolgens zien we, zijn er een aantal zaken die uit de literatuur komen, die zeggen, wat is dat nou, wat het emotionele brein beïnvloedt? Dat is angstmakende of angstige verzorging, verwaarlozing, separatie, verlating, blootgeteld zijn aan huiselijk geweld of getuige zijn van geweld, voortdurende condities van bedreiging. Dus als er een voortdurende conditie van bedreiging is, terwijl je vader alcoholist is bijvoorbeeld, en elke keer als hij thuis zou komen, dan heeft hij dat kind nog niet aangeraakt. Maar je wilt wel iets met het emotionele brein. Voortdurende conditie van bedreiging en secundair effect van ouders met PTSD. Je moet zich voorstellen, PTSD betekent posttraumatische stressstoornis, maar je moet zich voorstellen dat als we over trauma spreken, dat ouders die vervolgens ervoor zorgen dat die kinderen niet veilig gehecht kunnen raken, dat deze mensen het effect van hun trauma, dat het secundair effect is. Dus we blijven doorgaan. We blijven het overdragen. Vervolgens, dit zijn ook bekende dingen. Ongelukken, medische crisis, operaties, invasieve procedures. Elke psychiater of psycholoog die weet dat hij daarna moet vragen of er live events zijn geweest, of iemand is overleden, een ouderfiguur of er ongelukken zijn geweest. Maar, volgende. De
manier waarop we zien dat er trauma is in het emotionele brein. Ik heb me op een gegeven moment ook afgevraagd, hoe kan het in de definitie van ADHD dat ik in het Caribisch gebied zoveel ADHD zie? Hoe kan het dat ik in Suriname zoveel ADHD zie? Ik ging eraan twijfelen. Ik dacht, dit kan niet. De diagnose die we stellen is niet goed. Tot ik me met de traumatheorie ging bezighouden. En dat we zien dat wanneer de voorkwapper uitgegooid wordt, of impaired is, verminderd is, dan zien we dat de executieve functies, is een belangrijke neuropsychologische functie, dat alles wat we doen, weet je wat een executieve functie is? Als je tegen een kind zegt, ga je schoen veteren. En dan om die schoen te veteren heb je een aantal dingen nodig om tot die taak te komen. Of we zeggen ook de dingen die je nodig hebt om een taak uit te voeren. En weet je wat er aan de hand is de hele dag? We zijn bezig taken uit te voeren. Dus wat zie je? Ik ga er snel doorheen. De executieve functies worden ook de uitvoerende functies genoemd. Impulsbeheersing, concentratieproblemen. Dit is de zogenaamde flexibiliteit. Dit is wat we nodig hebben. Maar je ziet dat die flexibiliteit iets is van chaos. We moeten leren prioriteiten te stellen. Als we over armoede praten, weten we, als ik jullie die definitie had gevraagd over wat is armoede, zullen mensen zeggen tegen mij, mensen kunnen geen prioriteiten stellen. Nou, dan weet je waarom. Het zijn dus beschadigde breinen. Nou, dan is dus deze. Er is een andere meneer die ook het heeft over die executieve functies. Waar werkgeheugen, emotieregulatie, volgehouden aandacht, taakinitiatie, planning, organisatie, prioritering, time management, doelgericht gedrag en flexibel omgaan met veranderingen en tegenslag en de metacognitie een stapje terug te doen. Als er iets aan de hand is, dan moet je een stapje terug kunnen doen en dan moet je er niet instappen, impulsief zijn, maar dan moet je de situatie overzien. Ik laat jullie dus nu eigenlijk zien wat ADHD betekent, maar dit is geen ADHD als je frontaalkwapper uitlicht. Volgende. Overlevers van, dit is belangrijk. Overlevers van trauma hebben symptomen in plaats van herinneringen. En dat is belangrijk. Want meestal zien we symptomen en wij moeten de stap maken naar het trauma. En dan zie je depressie, prikkelbaarheid, verminderde interesse, verlamd zijn, verstijven, verminderde concentratie, slapeloosheid, dysregulatie van het zenuwstelsel. Weet je wat dat betekent? Alle klachten die we hebben in borst, buik, hoofdpijn. Als we net kijken naar die 2 zenuwstelsels die ik jullie net heb uitgelegd. Beperkte toekomstgevoelens van hopeloosheid, schaamte, zelfhaat, nachtmerries, verhoogde alertbaarheid, wantrouwen, sociale angst, paniekaanvallen, chronische pijn. Ik weet niet of u weet dat pijn en chronische pijn misschien wel een van de grootste aandacht in de gezondheidszorg vraagt. En weet u, het gaat over chronische pijn lichamelijk en we praten over de chronische pijn in het emotioneel brein. Vervolgens addiction, verslaving en eetstoornissen, suïcidaliteit en automutilatie en de borderline persoonlijkheidsstoornis. Maar deze kunnen we aanvullen. Want er zijn mensen die het afweren. Dus ook als we naar de persoonlijkheidsstoornissen kijken, kunnen we kijken naar wat er aan de hand is. Volgende dia. Hoeveel tijd heb ik nog? Nog 5 minuten? Dankjewel. Dames en heren, kinderen die opgroeien in armoede lopen meer risico als de problemen groter zijn dan wat hun kind en gezin aankunnen. Wat is de draaglast? Wat is de draagkracht? Wat zijn de beschermende factoren? Wat zijn de risicofactoren? En ik wilde eigenlijk hier meer over vertellen, want ik wilde het modelletje van stresskracht en kwetsbaarheid uitleggen. Mag ik de volgende dia? Ik heb in het begin gevraagd wat armoede is en verwaarlozing is. Maar, we hebben erover gesproken, en eigenlijk nog 5 minuten heb, ga ik even die PowerPoint achterlaten. Heb ik jullie duidelijk gemaakt wat verwaarlozing met trauma te maken heeft? Ja. Ja, dank jullie wel. 1 persoon heeft het in ieder geval begrepen. En het is zo dat ik christelijk ben opgevoed. En men zegt, als je 1 hart hebt bereikt, mag ik het Rijk Gods binnentreden.
Dank u wel. Wie zei ja? Dank u wel, hè. Ik mag het Rijk Gods betreden. Dames en heren, die allemaal hier zitten. We hebben de jeugdpsychiatrie nu van 0 tot 18 hier. Ik vind het een geweldig initiatief wat er gebeurd is. Alleen hebben we nu ook in Nederland een discussie, wanneer houdt jeugd op? Houdt het bij 18 op? Of moeten we kijken of we verder kunnen gaan? Dus ik deed me pijn om te horen dat de voorziening die er was, er niet meer is voor de ouderen. Een hele belangrijke die discussie van 0 tot 18. Want een van de dingen die we doen, is dat we weten dat die jeugd niet ophoudt bij 18. En als ik naar de SGB ga, dan weten jullie allemaal die hier werken, welke leeftijden die kinderen ook nog op die SGB hebben. Heel belangrijk is het voor overheden, hier en in Nederland, het kan niet zijn dat het een hoofdpijndossier is. Want jij op een kantoor hebt geen hoofdpijn. Want jij gaat naar huis, je hebt elke dag te eten. Je kunt je kinderen goed opvoeden. Je kunt de kinderen alles geven wat je hebt. Maar de pijn die er is hier. De hoofdpijn die er is de emotionele pijn die kinderen hebben. Dus ik vraag jullie allemaal met macht. Er is geen psychiatrie. Er is geen hulpverlening. Er is een community waar we met z'n allen voor moeten zorgen. En die community is, het begint met wat ik vanuit de Afrikaanse traditie noemde. De wijsheid, maar nu heet het politiek en overheid. Het begint bij het feit dat wie zijn naast de overheid de mensen die voor onze kinderen zorgen, dat zijn de instituties. En dan hebben we het over onder andere de hulpverlening en de school. En dan hebben we de gezinnen. Laten we niet hoofd, verstand, hart en lichaam uit elkaar trekken. Laten we niet onze verantwoordelijkheid als community, laten we dat niet doen. En laat me hopen dat die ruimte waar we hierin zitten, dat de mensen niet net zoals ik woonde dicht bij Rustoord, Caprice-kliniek nu, waar ik als kind langs liep en zei, daar wonen de gekke mensen. Ik wil dat de mensen hier langskomen en dat ze bijvoorbeeld in de buurt hier kerstfeest vieren. Dat ze er niet bang voor zijn. Want deze ruimte moet niet alleen zijn. Een ruimte voor mensen waar we mensen behandelen. Maar het moet een ruimte zijn waar de mensen binnen kunnen komen en voelen dat al het werk wat jullie gedaan hebben, dat ze voelen, het is ook gebeurd met een hart. Dank jullie wel.